Ja, ik word hier wel stil van dat dit gebeurt. En ik vind het ook compleet respectloos. Op dit rijstige plak bij Zonnegeer staat het herinneringsmonument voor de zo'n omkom bemanningsleden van een Engelse bommenwerper. In december 1943 werd het vliegtuig terug een Duitse nachtjager uit de lucht sketten naar Stwatterdel. Plaatselijk belang had er geen goed woord voor dat het monument vernield is. Dat het überhaupt gebeurt bij een oorlogsmonument, dat dat vernield wordt. Ja, en ja, ik word er ook wel een beetje moedeloos van natuurlijk, want wij kunnen natuurlijk niet bezig blijven om het te gaan herstellen. Dus ja, ik hoop natuurlijk ook wel dat de politie de daders een keer zal achterhalen. De rond de 3 hier is het informatiebord alle jaren wel een keer vernield. Er is graffiti op spuiten en het plexiglas stikken maken. Al rond de snij wie het weer raak. Plaatselijk belang had nog haar dochter van. Ze zijn intussen onjefterdiend bij de politie. Ik schat in dat het op zaterdag, in de nacht van zaterdag op zondag gebeurd is inderdaad. Het is natuurlijk op een kruising. Het informatiepaneel staat op een kruising tussen Oldermarkt en Wolvergein en Zonnega. En daar komen natuurlijk wel veel jongeren langs. Dus ja, daar heeft het wel wat mee te maken, denk ik. Het bankje is neergezet voor mensen die even willen uitrusten en informatie willen verzamelen of informatie willen krijgen van wat hier in de oorlog gebeurd is. Maar ja, het nodigt ook jongeren uit om hier te gaan hangen. Plaatselijk belangstelling kwam het informatiebord meidje litten. Er wordt dan een kunststof plaat verzet in steeds van plexiglas.